President Desi Bouterse heeft vandaag in een toespraak opgeroepen om geen politiek te bedrijven met het coronavirus dat de wereld momenteel in haar greep houdt. Hij benadrukt dat de bestrijding van het nieuwe coronavirus, COVID-19, een nationale zaak is. Het staatshoofd gaf aan dat de regering niet zal toestaan dat de kleinhandel maatregelen treft, zoals het collectief sluiten van winkels, waardoor de bevolking wordt getroffen. Hiertegen zal hard worden opgetreden. Bouterse zei verder dat hij minister Elias van Volksgezondheid heeft gevraagd om naar Cuba af te reizen om ondersteuning te vragen. Cuba heeft 50 specialisten, verpleegkundigen, ter beschikking gesteld. Deze zorgwerkers komen morgen in ons land en zullen worden ingezet om dit virus te bestrijden. Het staatshoofd heeft opgeroepen om geen politiek te bedrijven met dit virus dat wereldwijd reeds duizenden levens heeft geëist. De toespraak van de president zou aanvankelijk live zijn, maar dat ging vanwege de technische redenen niet door. De opgenomen speech is door diverse media uitgezonden.